Ik ben alle sieten ontkleren die het oude hier verzameld hebben om inputjes te doen voor de verschillende bibliotheken. En dit is dan voor Midden-Friesland. Dus er zitten al je sier van heel verschillende dingen. Die poetsje bloemensier en daar hebben pulvruchten en vruchtgewassen. Nou, en dan komen er af en toe vrijwilligers in die azen aan de slag gaan. Er zijn schorseneren. Wat is dat? Dat weet ik ook niet. Dat weet je net. Maar je pakt het al in. Ja, ik pak het wel. De Zadenbibliotheek die leent sier uit voor Elsen in dit wol. Al je lid binnen. Ja, al je lid binnen. Ik vind het belangrijk dat de toegang om een volkstuin te beginnen heel laagdrempelig is. Als er één zakje honderden zaden zitten, dan kun je het beter met mensen in delen. En vervolgens de nieuwe zaden weer terugbrengen. Goeie. Ja, goeie. Nou, Nou, daar ben je hem weer. dat was vol. Nou, ik had bijvoorbeeld koude Medientie, dat is een echte Fries. Eigenlijk alleen maar verbouwd in Kouden. Daar kun je ze met krijgen. En ik verbouw hem stiekem ook. Ja. Echt een topper, hè? Dit is je grote sierdonor? Ik doe het wel leren, ja. Ja, dat wil ik leren, denk ik. Of net. Ja. Ik weet niet meer hoeveel hier ik het dan doe. Nou, maar- haast al sinds wij bestaan, denk ik. Oh, dat is mooi, hè? Ja. 16 in elk geval. En ik ga heel goed de grintertuin en aan bij te gerden. En ik vind het een hele mooie hobby om vooral alle Friese karoskes en zo, daar zelfs hier te winnen. En dat breng ik dan Bettine en dat wordt dan weer uitgedeeld door de Zadenbibliotheek. Het is wel belangrijk. Dat je hoe je eten groeit en dat je dat zelf weer kennen en waar het bij komt. Dat het soms helemaal niet zo moeilijk is. Ja, dat is wel iets waar ik aan mij werk wel, ja. Had je hem zelfs ook een grintertuin thuis? Nou, thuis niet, maar ik heb wel een volkstuin. Wel gedeeld. Ik heb het alleen geprobeerd, alleen had ik niet genoeg tijd voor om dat allemaal te onderhouden. Dus nu hebben we met 7 mensen 5 stukken volkstuin. Ja, ik wil wel eens wat dingetjes proberen op een balkon. Ja. Kijken wat ik voor elkaar kan krijgen. Want je had een tuin thuis? Nee, balkon. Balkonsje, oké. Ja. Dus het zal niet heel erg groot worden. Met Tinker jongen, dus je met ramen binnen. Ja, soms dan probeer ik me voor te stellen waar ik die plant al een keer zien heb. En nou, de flespompoen bijvoorbeeld. Dan zul ik ze lezen in mijn tuin. En ik denk soms ik wel eens van, ja, waar zou het heen gaan? Het zie je. Misschien dat ik wel wat van die garing bij. Ja. Nou, zeg vooral rond. Dus een beetje ruilhandel is dit dus. Ja. Dat is wel eens bedoeling, ja. Ja, vroeger werd het heel gewoon. Hè? Dan op jullie feestjes van december tot maart of april. Dan weet ik gewoon van hasto dit en hasto dat. En dan namen mensen het gewoon mee. Als je ziet hoe makkelijk en hoe leuk mensen het vinden dat ze gewoon een poetsie op heli kunnen. Dat mensen er blierd van worden en daar worden wij blierd van.